collega's, vrienden, familie, familie zelfs. En oud-leden, oud-bestuursleden, bestuursleden en collega's. En, ik mis nog 2 collega's, die zijn waarschijnlijk onder. Ik zet even muziekje aan, want we hebben een klein warming-upje nodig. Niet te lang, want anders dan zijn jullie al moe. Een armpje draaien, yay! Een holsteek. En niet dribbelen, kijken of we groep een beetje in balans is. Ja, ze zijn in balans. Lachen man, en wissel. We gaan even een beetje oprekken. Een beetje spieren, een beetje langer, dan hebben we minder gauw blessures. Nou, ik vind het wel genoeg, jullie dan. We gaan straks daar rondrennen. Je mag niet op de grond komen en je mag niet getikt worden. Als je toch getikt wordt, dan moet je op die bank daarachter gaan zitten. En dat is 3 is te veel. Dus dan schuift dat, anders zitten we te lang. Nou, meer is het niet. Geniet, maak er een feestje van. Ik vind het nu al leuk. 1, 2, ja! De apenkooi van volwassenen. Ik had ergens lezen. Het sting ergens in het min van Loon is iemand die dat deed. En toen had ik dat eens een keer post op Facebook van, is dat echt wat voor u? En toen reageerde een hele hip mensen en toen dacht ik van, dat doe ik gewoon, kan mij dat schelen. Dus toen heb ik dat opzet. Nou ja, kwestie van een posterkameetje, Facebookpagina, iedereen aanspreken die is de kerst en fine kerst. Dus. Wat vies ervan om nou te... Ja, geweldig, wat zie je nou? Iedereen had een rede holle. Je hebt zelf ik, hè? Ja, ik zelf ook. Ik doe het ook even mij. Ik vind het ook gisteren leuk. En het is hier een grote lol. We gaan met z'n allen de meeste lol van de wereld. En al voor het goede doel, hè? Ja, hoe kom ik daarbij? Ik zag een doel heel dichtbij. Het doel is de voedselbank, speciaal voor de band, zodat ze met Christ en Sinterklaas iets leuks in hun doos krijgen. Kom maar, bij elke kant op, daar heb je ze allemaal. Hé, daar komen ze! Wat is dit? Even bijkomen. Ja? Ja, het is best zwier. Ja, ik moet even bijkomen, ja. Ja? Ja, dit is al zo lang lien. Ik zeg, jongeren die zitten hier op een bank, dat ik denk, nou mij, ik kom. En wat vind je ervan? Fantastisch. Ja? Ja, het is geweldig leuk. Maar ik laat een beetje oppassen, want ik mocht net met bruts en benen thuiskomen. Het gaat natuurlijk uiteindelijk om het goede doel. En het is gewoon leuk dat we hier met zo'n gezellig wat leuks kunnen doen. En dat ik nog voor een goed doel. Apenkooi, ja, dat deed ik vroeger op school natuurlijk ook, hè? Ja. Jagen, hè? Het opgejaagd worden, ja. Het is wel heel leuk om bij te baan. Na al die jaren. Zwaar. Ja? Ja. Je sloof je uit tot en met. En dat jaagt elkaar ook op, hè? Maar het is wel lekker. De hele protten vinden het geweldig. Altijd. En dus nog steeds. Ben vindt het fantastisch. Dus het is nog steeds een hit. Ja. Ik vind het zelf net echt geweldig. Ik vind er wel van. Maar het is toch leuk om het zat te doen, toch?